Ieder jaar wanneer de winter eraan komt, dan komt er weer een specifiek filmpje voorbij. En ik snap het, hij is ontzettend grappig, want we zijn er ook allemaal geweest. Maar eigenlijk hoort het natuurlijk niet zo. Buiten dat ik vind dat je überhaupt geen modder in je paddock of in je wei moet hebben, maar ook daar is niet altijd wat aan te doen. Bestaat er tegenwoordig een elektrische kruiwagen, jongens? Ik heb deze sinds een aantal maanden en het heeft mijn leven veranderd. Dit is geweldig. Of je nou door de modder moet, want dat hebben we even getest toen ik hem ging ophalen. Of door een zware zandpaddock, want dat hebben we hier wel. Hij loodt je er gewoon doorheen. Dus mocht jouw wei of paddock eruit zien zoals dat filmpje, of wil je je leven gewoon een stuk makkelijker maken, dan is zo'n elektrische kruiwagen absoluut aan te raden.